De snodder opereert in de marge van de wet. Een overtreder en dienstverlener. Maar een moment met hem is als een oase te midden van de bruisende stad. Wie stapt erin in ruil voor een goed gesprek? Als Damsco snodder kan je veel locaties uitproberen. Noord, West, Zuidoost, de geboorteplaats van de snodder. Maar er is geen plek waar je zo soepel ritjes scoort als bij de Dappermarkt. Kijkt u even uit met opstappen en afstappen. Moet u hier aan de achterbak? Deze is de achterbak, ja. Zeker. Gaat u lekker zitten. Ik ben Waldi. Meri, Denkers. Kees. Waldi, hallo Meri en Kees. Waar gaat dit heen? Naar de 10 gemeenten in Amstelveen. En wat, u komt hier even naar de markt vandaag? Ja. Ja, even gezellig. Dat doen we één keer in de zoveel tijd even. Is er geen leuke markt in Amstelveen dan? Nou, ik moet zeggen, die was een poosje terug best wel leuk. Maar op het moment na de corona is het allemaal zo veranderd. Het is allemaal inimini. Allemaal failliet misschien? Die kans zit erin natuurlijk, hè? Ja. Moet u oversteken, meneer? Yes. Wat gebeurt hier, jongens? Wat is er nou? Een trouwerij, hè, denk ik. Ja. Kijk eens aan de linkerhand. Een Turkse. Ja. Turks of Marokkaans? Denk Turks. Ja. Ja. Zo, dat is nogal een behoorlijke. Zo. Sleert, hè? Ja. Was bij jullie niet zo, bij het huwelijk? Nee, zeker niet. Hoe ging dat dan? Nou ja, hoe ging dat dan? Dat is 54 jaar geleden. 54 jaar geleden, ja. Dus we gingen eerst voor de wet trouwen. En even daarna gingen we voor de kerk trouwen. Maar is dat ook heel belangrijk voor u zelf ook? Dat ook echt voor de kerk moest? Ja. Of... Ik durf er eigenlijk niet zo... Niet zo gauw. Ja, als je het me nu zo vraagt, zou ik zeggen nee, ik zou het niet meer doen. We hebben elkaar ontmoet. Ik zat in een bejaardenhuis, werkte ik. En aan de overkant van de weg stond een restaurant. Mm-hmm. En daar werkte hij. Daar zag u Kees? Ja. En toen? Ja, toen, ja. Hoe dat helemaal verder gegaan. Ja, ome Theo heeft zich erin gemengd. Het was een oom van hem. Oh. Die werkte er ook. Ja. En als ik eraan kwam, dus, dan werkte hij in het restaurant of in het café. Dan had hij een beetje meer overzicht. En als ik daarna kwam, zegt hij, ze komt er weer aan hoor. Hij heeft u eigenlijk dus een beetje gekoppeld. Ja, dat weet ik niet. Was dat zo? Had u het zo horen? Ja, misschien een klein beetje. Ja. Wie heeft de eerste stap gezet? Ik heb een afspraak gemaakt. U? Ja. Heeft de eerste u daar, is hij nou Meri? Zullen we... Ik vind je er wel leuk uitzien. Zo zijn die dan nee. Niet. Hoewel dan, Meri? Wat zei die? Ja, dat moet ik even... Nou ja, wel of we uit wilden gaan en we zijn we uitgegaan. Want dan zijn we ook ergens wezen eten, hè? In Lagevuurse, ja. Gezellig aan het open haard. Nou, in één keer moet ik er weer aan denken, ja. Er komt een moment dat echt de vonk overslaat, hè? Nou, ja, dat... Ik neem aan dat de vonk ooit is overgeslagen, hoor. Dat denk ik wel, ja. Maar... het was allemaal wat rustiger. Tegenwoordig zeggen ze, ja, de vonk moet overslaan, maar... Heb jij dat zo beleefd, of niet? Ja. Ja, toch? Ja. Kees heeft die vonk wel gevoeld. Ja. Ja, hij is er nog van onder de indruk.
zit naast mij. Ja. Hij hoort het niet. Nou, wat is nou het leukste aan Kees? Oh, nou dan vraag je me wat zeg. Goh, wat een gewetensvraag. Wat, omdat er zoveel leuks is of omdat u het niet weet? Nou ja, er is best wel veel leuks. Hij, hoe heet het? Als we uitgaan of wat dan ook, hij gaat hij wel... ja, dan we hebben het gewoon fijn samen. We gaan af en toe eens uit en af en toe eens... Wat is jullie leukste uitje dan samen? Eigenlijk denk ik dat we dat... Ja, dat vond ik toen heel leuk. Dat we over met de boot weggingen, hè? Ja. Een boot rondtochtje, een rondvaartje. Ja. Ik denk 5 of 6 dagen, hè? Ja. Ging je van... Arnhem. Naar... Oh, tot ver verder, hè? De Rijn en Moesel. Ja, de Rijn en de Moesel hebben we gezeten, ja. Wat leuk. Even kijken. Hier eraf, bij de pomp. Nee, nog een stukje. Is een beetje, dat is een beetje verwarrend, toch? Ja, zeker. Kijk, wel. Ach. Ja. Gewoon rechtdoor. Nou, ik heb deze fout vaker gemaakt in Amstelveen, hoor. Hier, nou, dat ik... het zou niet de enige zijn, denk ik, hoor. Ik hoor nou, maar we zijn nu goed, in ieder geval. Dit is onze plet hier ook. Oh ja. Deze laag. Wat wilt u samen nou nog echt graag samen één keer doen? Ja, zo'n bootreis. Ja, dat lijkt me ook. We zijn in Amerika geweest een paar jaar, een paar keer. We zijn in Indonesië geweest. We hebben het best wel... Heel mooie reizen gehad, ja. En zijn op... En nog één keertje, waar een specifieke locatie? Of? Nou, ik het liefst eigenlijk in Nederland. Oh. Ja, je zit hier altijd een beetje met vier natuurlijk. Maar Nederland is eigenlijk heel mooi, hoor. Ja. Dus daar zou ik toch... En dan, als je op het water zit, dan kijk je er ook anders tegenaan. Ja. Even veel succes nog. Ja, met nog 54 jaar. Nou, dat halen we niet. Of in ieder geval met het mooie boottochtje. Ja, dat hoop ik ook. Dat nooit nog eens komt. Doei!